Met elkaar binnen 82 Friezen beneemd als lid in de Wadder van Oranje Nassau. En 6 Friezen binnen zelfs beneemd als ridder in de Wadder van Oranje Nassau. Een van die ridders is te vinden in Burgum. Daar wat Geesje Duursma in het centje zet. Zij is voorgedragen omdat ze bovengemiddeld zich heeft ingezet voor de lokale en regionale gemeenschappen. En in het bijzonder voor 14 projecten die de aanvraag hebben ondersteund. Zeer verrast. Dit wie echt om 10 voor 10 dacht ik nou weer wat in de waar. Nou klopt er iets net, maar ja, dat ze dit al emotioneel, want ik weet niet hoeveel mensen ervan weten, stilhouden, dat vind ik echt een prestatie. Ja. Waarom denk je dat je het wilt zien? Nou, dat ben je eigenlijk die orenmeester vregen die dat al je steun betuigt. Hè. Maar ik ben er redelijk bezig bij in de regio en ik vind een hele waardering voor wat ik doe. Ja. In de gemeente Zuidwest-Friesland werden de meeste lintjes uitdrukt. 15. In de grootste Friese gemeente Ljouwert, maar 4. Het zijn weer een aantal hele goede, kwalitatief is het dus prima. Maar je weet dat nooit. Het ene jaar heb je meer dan minder, want mensen uit de samenleving, in de omgeving van iemand, die dragen iemand voor. Dus nou ja, bij deze oproep misschien wat mensen vergeten dit jaar. Aan de andere kant, het hoort er ook bij. Het zijn mensen die vaak 20, 30, 40 jaar dingen hebben gedaan. Ja, en op een gegeven moment krijg je dan een nieuwe generatie, daar wachten we gewoon op. 4 goeie lintjes dus. Alle 4 decorandi kregen hem vanwege al het vrijwilligerswerk dat ze doggen voor de Mierskip. Ik ben heel erg blij en verrast dat ik dit lintje kreeg natuurlijk. Helemaal bijzonder. Nou ja, mijn hart dat is een echt vrijwilligershart en ik doe het met heel veel liefde en plezier om er voor de ander te wezen. In Ljouwert waard ik in je persoon ridderen. Oud-officier van Justitie Ben van der Lucht kreeg deze onderscheiding. Ik ben buitengewoon vereerd. Ik ben zeer verbaasd om te beginnen, want ik ben hier naartoe gelokt met hele duidelijke andere condities eigenlijk. En ineens ben ik hier het middelpunt van de belangstelling. En dan ben ik ook vereerd door het feit dat ik hier gedecoreerd ben door de koning. Ik vind dat fantastisch. Ik had daar totaal niet op gerekend. En wat kan je nog meer gebeuren op zo'n moment? Van alle Friezen kregen 28 vrouwen en 60 maalje een koninklijke onderscheiding.